Boeren aan de Beelddieken maakt bezweerd in de status van beschermd dorpsgezicht, die de minister van OCW in januari stakend had. De doggen ze joert op een hark zit in Amersfoort. Vanwege die status ben ze benauwd dat haar bedrijven op slot komen te zitten en uitbreiding net meer mogelijk is. Een 50-jarige vrouw uit Sint-Niek moet van een middenvak komen voor poging tot deerslag. De vrouw zou verliezen hier augustus 14-jarige jongens uit Sint-Niek maar opzet in onrieden hebben. Een van de twee rekken zwier verwoenen. Onrieding voor de vrouw om achter de jongens aan te gaan zou het narien van haar hoenen wezen. Het nieuwe rugbyveld van Gruttepier in Ljouwert stiet onder wetter troch een steuring in de pompen bij het veld. De trog er in de onlis van het nieuwe veld vertraging op. De gemeente Ljouwert wordt inschakelen om neetpompen te plaatsen. Ook de kinologenclub die het hoenen trainen op het veld kennen er net de plak. Hield dit meer 50-plussers beginnen als ZZP'er. Als ze haar baan verliezen, komen ze haast net meer aan het werk in vaste dienst. In het noorden zijn er meer WW'ers die als zelfstandig werkende beginnen als in orenpatten van Nederland. Joen en vannacht flinke opklarings en de temperatuur zakt naar 2 graden. Later vannacht wordt het bewolken, dus stiet een zwakke onmatige west-zuidwestenwind. Morgen is het droog, maar uit en troch zinnen. Het wordt dan 9 of 10 graden. De wind komt uit het zuiden en het zuidoosten en is matig. Joens en nachts een protte bewolking. Het wordt dan 3 of 4 graden.